Opperste concentratie. Deze leerling van het Dokkinga College in Dokkum boeg je haar joert over het praktijkexamen elektra- en installatietechniek. Krijgt als toezen een oren VMBO-leerlingen in Nederland. Zij binnen man je het eindzet met de laatste loodjes van haar middelbare schoolcarrière. Ik ben nu van mijn examen bezig. Ik ben nu een pneumatische schakeling aan het maken. Protten verleerd, dus ik hoop dat ik het red. Nou, een installatie elektro-opdracht. En liekt het wat op wat je in de lessen leerd hast? Ja, jawel. De aankomende 3 jaar konden de praktijkexamens vanwege de coronalockdowns net teruggaan. In die tijd kwam het vooral aan op de theoretische kennis van de leerling. Maar nu moeten zij haarzelfs weer echt bewijzen. En we zijn heel blij dat we sinds 3 jaar eindelijk weer de beroepsrichtexamens aannemen kunnen. Door de coronapandemie kon dat de aankomende 3 jaar net. En het is toch iets voor onze leerlingen en docenten waar ze 2 jaar lang naar daar werken. En waar ze op dit moment de te kennen wat ze leert haar. Nou, als ik zei van ik ben klaar, dan ze het checken. En als het net werkt, dan maakt ze het zodat het wel werkt. En dan ben ik klaar. Dus dan mag ik nog wel zien hoe het echt werkt, als ik het al fout in heb. Nou, ik ben eigenlijk best wel zenuwachtig. Ik ging net verwacht. Ik moest van alles leren. Alles is nooit hetzelfde natuurlijk. En ik ga wel alle vertrouwen. Nou, ik zei wel wat zin op, maar zouden we die opdracht nou zien hadden, dan valt het best wel mee. Het werkt het of het werkt het net. Je zou denken dat de jongens voor het jaren of zij het examen hellen gaan. Zo simpel is het net. De uitslag komt pas in juni. Maar nevens de docent hoegen de jongens haar geen zwaar te mijten om haar toekomst. Er wordt een aantal leerlingen wordt heel wat lutsen. Er zijn leerlingen die gaan nu al, terwijl ze hun VMBO-diploma nog matten hellen, gaan ze nu al aanbiedingen van bedrijven waar ze bij aan de slag kunnen. En wat voor toekomstplan hadden de jongens zelfs? Ik zal mechatronica doen. In Ljout, op Friese Poort. Vraag maar eens voor. Oh, maar dat is wel iets oors. Dat is een hele hoge richting, ja. Daar ga ik al heel lang in hollen. Hast ik al een bepaalde bedrijf in gedachten waar je in zit? Ja, van mijn pa en Wiersma. Dus dat is eigenlijk al helemaal gebakken en dan wist je al precies waar je in zit. Ja.